Als je nieuw bent in het airsoften, roept de term tracer unit waarschijnlijk een aantal vragen op. De meest voor de hand liggende is, wat is een airsoft tracer? Kort gezegd, een tracer is een apparaat waarmee je airsoft BB's verlicht worden en er daardoor uitzien als echte tracermunitie. Als je actiefilms of oorlogsdocumentaires hebt gezien, heb je waarschijnlijk gemerkt dat sommige vuurwapens een soort kogel afvuren die zichtbaar is terwijl deze door de lucht vliegt. Dit effect kan worden nagebootst op airsoft replica's door middel van tracer units, waarbij de BB's kunnen gloeien als ze de loop van de replica verlaten. Dit maakt het volgen van het vliegtraject een stuk makkelijker, wat er weer voor zorgt dat je nauwkeuriger kunt schieten. Een airsoft tracer werkt door middel van een ultraviolet licht, ook wel UV-licht. Deze flitst op BB's. De BB's die hiervoor gebruikt worden, de zogenoemde tracer BB's, bevatten een fosforcoating die wordt opgeladen door deze UV-lichtflitser. Terwijl de BB door de tracer unit gaat, lichten de UV-leds op en laden dus de fosforcoating op. Deze lading laat de BB's gloeien terwijl ze door de lucht vliegen, waardoor ze gemakkelijk te volgen zijn. Zoals net al even genoemd, heb je om een tracer unit goed te laten werken tracer BB's nodig. Wanneer je normale BB's verschiet door een tracer unit, zul je merken dat dit nagenoeg niks doet. Tracer BB's zijn er in verschillende kleuren te krijgen, net als andere BB's, en ook in verschillende gewichten. Al lopen deze wat minder hoog op dan standaard BB's. Daarnaast zijn tracer BB's gelukkig ook verkrijgbaar als biovariant, wat betekent dat ze biologisch afbreekbaar zijn. Nu je een beetje een globaal begrip hebt van hoe tracer units werken, is het tijd voor een wat meer diepgaandere informatie. Waarom zou je een tracer unit gebruiken bij airsoft? Naast de voor de hand liggende cool factor om je BB's eruit te laten zien als laserstralen, zijn tracer units eigenlijk verrassend handig op het airsoftveld. Ze zijn erg populair, vooral bij mensen die veel indoor CQB spelen, omdat veel van deze games over het algemeen plaatsvinden op plekken waar weinig licht is en daardoor het ook moeilijk te zien is waar je BB's heen vliegen. Tracers worden soms ook gebruikt bij mailsim-achtige evenementen, bij avond- of nachtscenario's, omdat het kan bijdragen aan het realisme, waardoor spelers het gevoel krijgen dat ze deelnemen aan een echt vuurgevecht. Behalve dat het er ook geweldig uitziet, zijn hier nog een aantal andere redenen om een airsoft tracer unit te gebruiken. Als eerste, een verbeterde nauwkeurigheid. Het gebruik van een tracer unit op je airsoft replica zal het niet nauwkeuriger maken, maar het zal je wel in staat stellen om nauwkeuriger te zijn terwijl je niet met je vizier of optiek richt. Het zal ook helpen bij het schieten terwijl je bijvoorbeeld rent, omdat je eenvoudig het BB-traject kunt bekijken en daarop je doel ook kunt aanpassen. De fear factor. Tracers zijn geweldig voor het neerleggen van suppressive fire. Wanneer vijandelijke spelers de gloeiende BB's boven hun hoofd zien vliegen, is de kans kleiner dat ze vanuit dekking omhoog gaan kijken. Hierdoor kunnen zowel jij als je teamgenoten in relatieve veiligheid vooruit of terugtrekken. Je kunt ook posities van de tegenstander aanwijzen met tracer units. Het is gemakkelijk om vijandelijke posities aan te duiden als je gloeiende BB's op ze afvuurt. Dit laat je teamgenoten weten waar ze hun aandacht op moeten richten en waar ze eventueel vandaan beschoten kunnen worden. Weten wanneer je magazijn op is. Om eenvoudig te kunnen zien dat je magazijn leeg begint te raken, is het mogelijk om verschillende kleuren BB's in je magazijn te laden. Zo kun je eerst een aantal BB's laden met bijvoorbeeld een rode kleur en de rest van het magazijn vullen met bijvoorbeeld een groene kleur. Zo kun je snel en eenvoudig zien tijdens het schieten dat het magazijn bijna leeg is. Een nadeel van het spelen met een tracer unit is het feit dat je niet echt kunt schieten zonder dat je daarbij ook je positie prijsgeeft. Je bent namelijk niet de enige die de lichtgevende BB's kunnen zien. Ook je tegenstanders kunnen deze natuurlijk zien. Soms is het zelfs het geval dat ze een perfecte lijn kunnen volgen van waar het vuur precies vandaan komt. Als je van plan bent stiekem te zijn en mensen vanaf onverwachte locaties te beschieten, is het waarschijnlijk een slecht idee om goed zichtbare BB's op ze af te vuren. Om dit te omzeilen kun je overwegen een paar magazijnen met gewone BB's bij je te hebben of even je tracer unit uit te zetten. Dit laatste is vooral mogelijk bij tracer units die een externe knop hebben. Er zijn 3 soorten airsoft tracers. Tracers die eruit zien als suppressors of andere muzzle devices, hop-up tracers en magazijntracers. Als eerste de meest voorkomende, muzzle tracer units. Dit type is verreweg het meest gebruikte type en is vaak ontworpen om het uiterlijk van een suppressor of andere muzzle devices na te bootsen. Het kan aan bijna elk airsoft apparaat worden bevestigd dat een schroefdraad aan het uiteinde van de loop bevat. Het is dan slechts een kwestie van het vastdraaien en je bent klaar voor gebruik. Dit type apparaat is zeer effectief in het verlichten van de BB's terwijl ze passeren. Tevens zijn er hierbij soms ook losse modules te krijgen, zoals deze Ace-Tech AT2000R. Deze kun je zelf in een passende suppressor plaatsen, zodat het perfect aansluit met het uiterlijk van jouw replica. Deze tracer units werken op batterijen of bevatten een interne accu. In de meeste van deze tracers vind je een soort bewegingssensor die detecteert wanneer een BB passeert. Wanneer de sensor wordt geactiveerd, wordt een reeks UV-leds ingeschakeld die de fosforcoating op de BB's opladen, waardoor ze gloeien.
Als je voor extra realisme wilt gaan, is er binnen het type Airsoft Tracer Units een variant die niet alleen BB's verlicht, maar ook een muzzle flash creëert. Dit is de A-Stack Blaster, die in verschillende varianten te krijgen is. Deze Tracer Unit is in te stellen als enkel tracerfunctie, muzzle flash of beide. Het effect van de muzzle flash wordt helemaal versterkt wanneer deze gebruikt wordt in combinatie met een gas- of CO2 replica. Hop-up Tracer Units. Zoals de naam al doet vermoeden, bevinden deze apparaten zich in de hop-up van de replica en ze werken door een helder UV-licht op de met fosfor gecoatte BB's te schijnen, terwijl ze door de hop-up assemblage gaan. Dit activeert de coating en laat de BB's gloeien terwijl ze naar het doel vliegen. De meeste hop-up tracer units bestaan uit LED's die altijd aan zijn. Wanneer je het spel start, druk je gewoon op een schakelaar en het licht zal constant de BB's oplichten die in de hop-up kamer worden gevoed. Daarnaast zijn er ook hop-up tracer units die kunnen worden aangesloten op de motor, waardoor de lampjes gaan branden wanneer de trekker wordt overgehaald. Een goed voorbeeld van dit type tracer unit zijn de Max Model hop-up units die middels de Max Model LED's omgebouwd kunnen worden tot een tracer unit. Als laatste type, magazijn tracer units. Deze werken door de UV-LED's die zich in het magazijn van uw replica bevinden. Wanneer je op het punt staat te beginnen met spelen, doe je gewoon de lichten aan en de BB's in het magazijn worden opgeladen. Zoals je zou verwachten, werken deze magazijn tracer units op batterijen, die je regelmatig zult moeten vervangen. Dit type tracer unit hoeft niet op de replica geïnstalleerd te worden, waardoor er snel mee gespeeld kan worden. Het nadeel van dit type tracer unit is dat dit type magazijnen vaak een kleinere capaciteit hebben, omdat naast de BB's ook de tracer unit een plek moet hebben. Heb jij nog tips of tricks wanneer het aankomt op tracer units? Laat het ons dan even weten in de comments. Bedankt voor het kijken naar deze video en tot volgende week.